ons Rode Loperweekend. Dus vraag ik de onschuldige aan te waren. Wil jij zijn naam trekken, jongeman? Flink. Mag ik die? Top. De winnaar van de cadeaubon van €150 is Ruben Bordeaux. Proficiat. Je mocht dat nog eens doen, Barre. Dank u wel. En de winnaar van de medisch oortjes is Joachim van Schoten. En de derde winnaar voor de Lexon Flip alarmklok is Dieter de Grote. Proficiat. Jullie mogen vanaf vandaag jullie prijzen komen afhalen en worden ook per e-mail nog eens gecontacteerd. Warre, dankjewel. High five. Alright. Modebewuste mannen zijn bij Mr. Men in Sint-Niklaas aan het goede adres. Hippe kleding, leuke accessoires en een bar. Kortom, een winkel waar mannen wel graag komen. Mr. Men, Stationsstraat 56 in Sint-Niklaas.